Hallo allemaal, ik ben Rutger en leuk dat je weer kijkt naar deze gloednieuwe februari video. Eens in de zoveel tijd doe ik een Vraag het Fur video. Hartstikke leuk dat jullie allemaal vragen aan mij stellen, maar hoe weten jullie of ik eigenlijk wel de waarheid spreek? Daarom heb ik vandaag een hele speciale februari gast geregeld. Namelijk mama! Hallo allemaal! Nou, dit is mama. Hoe heet je? Gaby. Ja, en je bent al best wel lang mijn mama, hè? Ja, eigenlijk al heel lang. Ja. Nooit lang genoeg. Ik heb op Twitter jullie vragen laten stellen aan mij. Maar wat jullie niet wisten is dat mama deze dus gaat beantwoorden. Ja, en heel eerlijk. Ja. Ja. Maar de allereerste vraag die stel ik even uit mezelf. Want ik ben heel erg benieuwd. Hoe vind je het dat ik YouTube filmpjes maak? Om de moeder te zijn van iemand die YouTube video's maakt. Nou, aan de ene kant trots. Maar aan de andere kant denk ik altijd, wow, wat legt dat een enorme druk. Als je weet dat er zoveel mensen iedere week op jou zitten te wachten. En dat je nooit eens een keer kan zeggen, ik heb er nu even geen zin in. Ja, maar het is zo leuk om te doen. Dus... Ja, nou, dus ook heel respect voor jou. Dat je dat iedere week weer trouw doet. Dit was dan een makkelijke vraag, maar nu komen de vragen van de kijkers. Nou, let op. Wat vond je de gênantste video die je hebt opgenomen? Oftewel, wat vind jij de gênantste video die ik ooit heb opgenomen? De eerste keer dat jij een video opnam en dat je mij was en dat je een jasje droeg wat ik normaal naar mijn werk aan had. Ja, mijn telefoon die... Die lag nog hier. En sindsdien, nou het ligt hier nog ergens, ik zal het even pakken. Dit was eigenlijk wel een van mijn favoriete jasjes. Was. Dit, het staat dus wel vrolijk. Maar toen zag ik ineens dat jij dat gevonden had als attribuut. Ja, sindsdien zit het dus gewoon in een zakje in de verkleeddoos. Dan kan jij het niet meer aan. Nee, voorlopig niet. Misschien komt die tijd nog. Dus, maar daar moeten we nog even op wachten, denk ik. En dan dacht ik, oh ja, met die pruik en die lippenstift. Ja, het klopt allemaal wel, maar ik zag mezelf tot nou, die tijd anders. Ja. Lisanne vraagt geschoren of een baard. Wat vind je leuker? Een klein beetje zo'n baardje. Dat het net 2 dagen na het scheren. Dat vind ik het leukste. Dat is bij mij een 6. Maar ja. Dat het 2 dagen na. Maar als het om bij mijn eigen man vind ik dat helemaal niks. Want dat schuurt verschrikkelijk. Ja. Maar om zo te zien is het leuk. Oké. Nou, dus een baardje. Klein baardje. Shadia vraagt, hoe lang zit je meestal op de wc? Ligt aan wat je daar gaat doen. Welk nummer het is. Nou, niet zo lang. 4 minuten, 5 minuten. Maar ik moet zeggen, sinds je weer thuis woont, gaat het toiletpapier wel heel snel er doorheen. Dat heb ik al gezegd. Valt mij op. Dat er heel veel papier doorheen gaat. Dus ja, dat... Maar dat heeft niet met de lengte te maken van op het toilet zitten. Nee, wel met de lengte van de rol. Ja, met de lengte van de rol. We moeten langere rollen kopen. Ja. Ja. Om een of andere reden kwamen er allerlei toiletvragen binnen. Want er is ook nog met welke hand veeg je af? Ja, moet ik dat weten? Wat denk je als je mij ziet? Ben ik een links- of een rechtsveger? Misschien is het genetisch bepaald. Als je denkt dat wat jij doet, en dan dat je denkt dat ik dat ook doe. Ja, even, ik weet zelf niet eens hoe ik het doe. Volgens mij rechts. Ja, ik volgens mij ook. Boven hangt de wc-rol rechts en beneden ook. Dus dat heeft misschien ook te maken. Dus wij zijn alle twee opgevoed hier. Ja, dat is waar. In een toilet met rechts het toiletpapier. Dus... Maar met rechts inderdaad. Ja, ja. Ja. Oké, nou. Goeie vraag. Ja, hoef je daar niet meer over wakker te liggen. Nee. Kaylee vraagt, zing je onder de douche? Jazeker. Hoor je dat? Ja hoor, ja, uitbundig. Oh. Ja. Ja, soms, ik heb wel eens een keer gehad laatst, dan dacht ik dat ik alleen thuis was. Ja. En nou, toen heb ik ongeveer heel de Frozen film staan zingen. Ja. En, maar toen bleek mijn broer thuis te zijn. Ja, maar als ik het hoor, ik word er wel blij van. Ik denk altijd dat ik dat op hele tactische momenten doe, maar... Ja, nou, onder de douche is op zich heel tactisch. Ja, op zich wel. Niemand ziet je en jij En de deur niemand. Zit op slot, dus niemand kan je stoppen. Ja. Ja. Christa vraagt, wat is het ergste wat je ooit hebt gedaan, als in kattenkwaad of erge dingen op school? Ik denk dat dat bij een van je minder favoriete meesters was. Ja. Waar jullie samen een verjaardagscadeautje gingen kopen. Ja. Toch? En dat was een fles mondwater. Oh ja, oh. Ja.
Ja, ja, maar dat had hij echt nodig. Ja. Het was geen kattenkwaad, het was noodzakelijk. Het was wel een beetje kattenkwaad. Nou, of niet? Die kattenkwaad met goede bedoelingen. Ja, ja, ja. En het was een hint, zeg maar. Een subtiele hint. Pieter Nel vraagt: heb je ooit iets kostbaars gesloopt? Zo ja, van wie was dat dan en welk voorwerp? En ik moest gelijk ergens aan denken en ik denk dat jij hetzelfde hebt. Iets super kostbaars, weet je dit nog? Oh ja, ik weet het ineens. Dat was ja. De vaas. Ja. Op jouw 18e verjaardag. Nachtmerries. Ja, wij waren expres weggegaan die avond en je had wat leuke mensen uitgenodigd. Iets te veel. En wij kwamen thuis. Het was een paar minuten voor 12. En ik was, om 12 uur werd ik 18. En ik zag en ik voelde dat er wat was, maar ik wist niet wat. En ja, en toen kwam ik in de bijkeuken en daar lag dus een antieke vaas in. Die jullie hadden gekocht voordat jullie gingen trouwen. Ja. En die was dus kapot gegaan en die hadden we eventjes aan de kant gelegd en ik vond het heel erg. Alleen toen waren we aan het aftellen van 10, 9, 8 en op dat moment zag ik vaas. Mijn moeder uit de keuken komen lopen, helemaal verbijsterd. En toen stond echt de tijd stil gewoon. Ik wist niet wat me overkwam, ik dacht dat ik droomde. Maar goed, ja. Het is allemaal goed gekomen. Oké, nou dat is dus die vaas die ooit in 1000 stukjes lag. En die weer helemaal gerepareerd is. Hij is eigenlijk nog mooier dan daarvoor. Dus het was uiteindelijk wel goed. Ja, je hebt wel eens iets heel kostbaars gesloopt, maar het is allemaal weer goed gekomen. Ja. Marije vraagt: wat is je grootste guilty pleasure? Als je deze camera ziet, zie je super opgeruimd bureau. En dan kijk ik de andere kant op en dan denk ik: wow, ja, dat lag dus eerst in dat bureau en eromheen. En jullie denken allemaal dat dit een hele georganiseerde persoon is. Nou. En nou, dat is wat anders, maar daar hebben we er geen last van. Maar, nee, ja, ja. Je ziet het toch niet? Nee, mooi uitzicht hier. Maar ja. Goed, jullie zien het van de andere kant. Dus gelukkig wel. Geen probleem. Nou, bedankt hiervoor. Dit was de Vraag het Mama video. Als je de video leuk vond, vergeet dan niet om een duimpje te geven. Heel goed. Nou, het is mooi dat het nog steeds februari is. Februari, hè? Februari. En dat betekent dat er iedere dag, ja, iedere werkdag, schooldag, schooldag, een collab voor je klaarstaat. Met een andere YouTuber. Met een andere. Ja, andere YouTuber. Ja, alsof nou, in dit ik geval, een YouTuber ben. Ik ben een gelegenheid YouTuber. Nu wel. Gelukkig maar één keer. Maar ja, dus dat staat je nog allemaal te wachten. En ja. Ik vond trouwens de vragen heel erg goed. Nou, die kunnen jullie in je zak steken. Dus als je nog niet bent geabonneerd, abonneer dan even op mijn kanaal, is helemaal gratis, maar dan blijf je dus op de hoogte van alle nieuwe filmpjes. Heel erg bedankt voor het kijken, tot morgen, maar tot die tijd, stay fabulous, doei! Morgen ben ik er natuurlijk gewoon weer om 3:30 met een nieuwe video en een wel heel erg speciale februari gast. Tot die tijd kun je me natuurlijk volgen op Twitter, Instagram en Snapchat. Tot morgen!